gewoon speciaal met ons vrijwilligers van de Kwastje. Kwastje, servicegroep van de handicap. Ja, en Kelly werd er nog 14 dagen op de Kwastje. Heeft dat speciaal dit gemaakt. En daarvoor wogen we dat toch persoonlijk aangenaam kijken. En dit heb ik ook gehad. De visie had ik. En dus ik kan nog zeggen dat we moeten hier even een korte sanitaire stop van een paar minuutjes. Dit voor weer 4 punten.